Welkom leerlingen bij deze bespreking van het examen van 2023. En dan hebben we het specifiek over tijdvak 2. Als je het achteraf wil opzoeken, dan heb je die gegevens nodig. Je moet weten 2023 en dat het dan betreft tijdvak 2. Introducción para pregunta 16. De Frans-Duitse oorlog 1870-1871, een belangrijke oorzaak van het uitbreken van de Eerste Wereldoorlog, had voor Frankrijk gevolgen op verschillende terreinen. Het uitbreken van is in het blauw, is de significa ibrote di. Dat betekent dat iets begint. En het had voor Frankrijk het uitbreken van de Franse-Duitse oorlog en de afloop daarvan had voor Frankrijk gevolgen, consequentie riba varios terreno. Ja. E pregunta 16. Noem 1 gevolg op militair terrein, dat is 1. En noem 1 gevolg op geografisch terrein. Militair heeft meestal te maken met strijd, vechten, of de afloop daarvan, het einde daarvan. Geografie heeft meestal te maken met de grenzen van landen. E contesta. E pregunta aqui. Parte 1. Een militair gevolg. In 1871 gebeurde er iets dat vernederend was voor Frankrijk. Het Franse leger verloor deze oorlog, de Frans-Duitse oorlog, van 1870-1871 en moesten voor Frankrijk vernederende vrede sluiten. Pa concluir un pas pa humaniante panan. En voor wie? Voor Frankrijk. Want daar hebben we het over. Partidos, er was ook een geografisch gevolg. Frankrijk verloor Elsass-Lotharingen, wat een deel van Duitsland werd. Coabire un parte di Alemania. Van Duitsland. Met de spelen el video aqui, tá claro? Ayo e te kirato.